Yahoo, Kadochikov, com deporte. Roger Federer viaja más forma parte da delegação de tênis de Suíça para o Egan Olímpico. É ganador de vários Grand Slam, lo guarda acompanhando a Rio para Stan Wawrinka, Martina Hingis, Belinda Bencic, Timea Basinski e Ksenia Knoll. Essa aqui é de 5 viagens que Federer para participar do Egan Olímpico. Mas se mais muito até chegar a Aero na San Nicolás, para sim a tênis e também lesta para estar mais grande também para continuar. Tem algum área te encargar com a cancha e donamento de les de tênis na Aero na San Nicolás. E aí aqui também cambio já que é muito de diferente idade. Como se você interesse para sim tênis. Heel leuk, hij is heel enthousiast en je ziet enorm veel aanleg. Ja, en ze hebben talent ook, hè? Ja, heel goed talent en een hele goede inzet. Hoeveel maal per week heb je jeugd hier op het koord? Van diverse leeftijden? Elke dag 5 dagen in de week. En van 3:30 tot en met 7. 7 uur? Ja. Dames en jongens? Dames, jongens en de grotere ook. De grotere komen ook. Juist. Maar voor het jeugd heb je speciale programma's om meer ervaring te krijgen voor tennis? Ja, ik heb hier, we gebruiken de tweede koord en spelen ze wedstrijdjes onderling. En ook zijn bezig nu met Amerika. Dat ze daar bij Pedro Estrada gaan. En dan hebben ze heel wat toernooitjes en trainingen. Ja. En je laat ze ook toernooien spelen? Ja, ze spelen ook toernooien. Ze hebben laatst die RD-toernooi gespeeld. Heel goede resultaten. En ja, ik ben heel trots op ze. Ja. Je ziet hier naar het San Nicolás, veel interesse is gekomen voor tennis nu? Ja, er is heel veel interesse. Ik krijg steeds meer kleintjes vooral, tussen onder de 6 jaar. Ja. En het gaat heel goed. Heel goed, goede toekomst voor San Nicolás. Ja, dat is goed voor de tennis hier op San Nicolás, hè? Is zeker heel goed. We hebben gewoon wat steun nodig en ja, dan gaan we veel meer kunnen presteren. En de vakanties, zal je een speciale programma hebben voor de jeugd hier? Laten we zeggen camp of zoiets? Ja. Nou, ik heb toevallig met Danny Trump, die doet ook bij POVA en ik traint maandag en vrijdag hier, ook met kleintjes, heel leuk. En we gaan samen zo'n camp organiseren. Hier zelf of bij POVA? Beide plaatsen. 1 week hier en 1 week bij POVA. Ja. Zo, als kinderen willen meedoen, moeten bij jij hier komen inschrijven? Zo is het? Ja, we gaan het bekendmaken via de krant en via alle andere dingen. En we hebben nog Aero Facebook, die kunnen ze ook daar zien. Ja, ik ben al een paar jaren hier op San Nicolás bezig, hier werken bij Aero. Zie je het gezellig hier op San Nicolás met de jeugd van San Nicolás? Zeker. Het is altijd we hebben hele goede spelers gehad in het verleden. We praten over Clifford Hill en Joris Moons en allemaal. Dus nu hebben we het steeds beter. We hebben nu Chantal, we hebben nu een Delvan, we hebben Wendel. Dat is allemaal hele goede spelers, kleintjes. En meisjes en jongens, heel goed. Zo zijn een paar namen dat we zo'n paar jaren veel van zullen horen. Nou, heel snel. Ja, heel snel. Ze doen het nu al goed. Maar binnen een jaar zullen ze veel meer van deze namen horen. Zo tevreden met het werk hier? Zeer tevreden. 50 dias só falta para a grande apertura de Egan Olímpico 2016 na Rio de Janeiro, Brasil. Informação de Aruba Bank e Banco Olímpico. De mundo de tênis aqui na Aruba, Costa está indo em boa direção. Está mostra que tem discriminação de tênis aqui na Aruba. Quer brincar com o tênis de elite. Nos pouco de passado, de Fonte Armanque Peri e Mohamed, estão bem que cambio para turbar, muito para um tênis. Para tênis não quer para estar elite só. Mas agora dirigente não chegou aqui. Quer bem que tênis elite back. Esse é de hobby tenista, hobby jovem, desgustar. Com o que tem de tênis bom mesmo. Não prefere um torneio que o clube não está organizado. Mas sobre não está sentindo que não está discriminar. Ronnie?